Maandag kondigt Pukkelpop de eerste namen van artiesten aan. En dan is het altijd leuk om eens te speculeren wie dat zullen zijn. En daarvoor heb ik hier Christophe aan tafel. Christophe, welke naam verwacht jij het meest maandag? Tja, het blijft een beetje koffiedik kijken natuurlijk. Er zijn al een aantal namen die circuleren en dat is al heel vroeg gebeurd vorig jaar. Dus in september al zijn festivals al begonnen met namen bekend te maken. Bijvoorbeeld Rock am Seine in Parijs heeft toen The Cure aangekondigd als headliner. Daarna kwam Primavera in Spanje met ook een hele affiche met onder andere die XX op en nog veel meer namen en zo. En dan kan je gaan beginnen te kijken in die tourschema's van waar toeren die, welke periode zitten die in de buurt. Dus dan kan je gaan kijken naar festivals die in de buurt van Pukkelpop zitten. Om te kijken, maken wij kans dat een van deze artiesten ook hier komt spelen. Nu, ondertussen zijn er al meerdere affiches ingevuld en kan je ook beginnen te schrappen. Bijvoorbeeld The Cure speelt op Werchter, Pinkpop ook. Dus ja, de kans dat die op Pukkelpop staan is echt daardoor bijna nihil, denk ik. Gebeurt niet veel dat Werchter en Pukkelpop dezelfde bands hebben. Niet in hetzelfde jaar, nee. Wel zoals om het jaar of zo, dat kan wel gebeuren. Maar hetzelfde jaar is eerder zeldzaam, toch? En als je dan gaat kijken wie er dan nog overblijft, dan zijn er wel een aantal interessante namen die er overblijven, zoals Tyler, the Creator. Zoals Florence and the Machine, zoals Lorde ook wel. Bij Lorde is het wel, moet je wel opmerken dat hij niet zo heel veel op Belgische festivals heeft gespeeld. Ze heeft wel nog pas een heel strafconcert gegeven in Brussel, in de Force Nationale, denk ik. En ze is nu ook festivals aan het doen, dus ja, het is kijken. Er staan nog 1 of 2 data vrij in haar schema. Dan speelt zo iemand elke dag een festival. Dat doen ze soms ook niet, dus je kan het nooit 100% zeker weten. Florence and the Machine, zeg je, die hebben afgezegd 2 jaar geleden, geloof ik. 23 was dat, ja. Hebben die dan meer kans om aangekondigd te worden nu? Ja, eigenlijk wel. Herinner je de Queens of the Stone Age, weet je nog? Die hebben ook toen moeten afzeggen omdat Josh Homme ziek was geworden het jaar erop. Of toen zij terug aan het toeren waren, zijn ze dan ook terug naar Pukkelpop gekomen. Florence and the Machine is ook ziek geworden en heeft daardoor moeten afzeggen op dat moment. En is nu ook weer aan het toeren. Dus achter een maand speelt ze in Antwerpen, denk ik, in de Afasdome. Het is uitverkocht. Dan staan er festivals op en ze zit ongeveer een week voor Pukkelpop in Helsinki en daarna zit ze in de UK en daartussen zit een gat. Dus het zou goed kunnen dat Florence and the Machine nu wel naar Pukkelpop komt. Volgens die redenering, A$AP Rocky vorig jaar, kunnen we die dit jaar verwachten? Nee. Zeker niet. A$AP Rocky speelt een zaalshow in Brussel de dinsdag na Pukkelpop dit jaar. Dus die gaat dit jaar zeker niet op die kiest op staan. Voor de zaal in plaats van voor de wei. Ja, ik weet niet hoe dat gekozen is. Of hij dat zelf zo heeft beslist of management, I don't know. Maar die gaat niet op Pukkelpop staan. Nee. Als ik 1 naam van jou moet vragen, wie gok je? Goh, nee, ik wil er meerdere zeggen. Okay, er zijn er een paar die er echt wel... Ik denk Florence and the Machine maakt echt wel kans. Ik denk ook dat Tyler, the Creator, zeker kans maakt. En ook Turnstile denk ik ook dat een grote kanshebber is. Om dit jaar naar Pukkelpop te komen. Dankjewel. Wil je nu weten wie de namen zijn? Dat kan je natuurlijk live volgen in de HBVL-app. Bedankt voor het kijken naar deze video. Wil je meer Limburgs nieuws? Abonneer je dan nu op ons kanaal of check het in de HBVL-app.